De verkoop van de NDC Media Group, met een bedrijf van zowel de Ljouwte kranten als het Dijblad van het Noorden, is er wat een week later als verwachten. Onderhandelings waren 2 keer afbrutsen omdat de ING, die het meer dan 100 miljoen investeren mat, huddere garages eerske als de Frieske partners Jaan koenen. Just de joen kwamen alle partijen dan dochs bij elkaar. De financiële situatie is nou zodanig dat als het net nog volle erger en wordt met het abonneeverlies of met de teruggerinnende advertentieopbrengsten, dat we in ieder geval de komende 2 jaar uit horen kunnen. Naar verwachting krijgt FB Oranje Woord nog 50% van alle aandelen. Gement en Dree, Santjen en de ING Corporate Investment 33%. Hoewel de tak op Jemai voor eerst veilig steld is, valt een reorganisatie bij een gruttal ontslagen net ontkomen. Grutte vraag erbij is of de drukparsen van Ljout behouden blijven kunnen. Houden we die hier en maken we hem vol of moeten we hem outsourcen? Er bestaat bij u een grote vakkeur om je te houden en hem vol te trouwen. Maar ja, als je hem toch uiteindelijk bedrijfseconomisch toch besluiten maakt om hem te outsourcen, ja, dan had dat een heel groot gevolg. Want dan moeten alle mensen die er nou mee aan de gang binnen, moeten dan voort.